vandaag gaan we over parfum praten. Ik heb dat gekocht in parfumswinkel.nl, bla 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 bla. Hallo allemaal, in dit filmpje ga ik de Parfums Summer Mystery Box voor heren unboxen. Deze box heb ik voor €30 gekocht op parfumswinkel.nl. Hier zie je een heel mooie stropdas, een mannelijke. Oh. Ja, ik denk dat het niet heel moeilijk om te recreëren is, omdat deze een aparte streep is. Het zal leuk zijn als het één streep is. Ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat het een mooi cadeau voor mijn vriend is. En ik hoop dat jullie een inspiratie krijgen voor een cadeau voor je man of vriend of broer of vader. Of misschien voor jezelf ook. En vergeet niet om te liken en te abonneren als je dit filmpje leuk vindt. Eerste ding vind ik al heel leuk en dat is ook voor mezelf. Oké, wij zien dat dit is niet voor sale, dat is een geschenk. En die zegt Summer is a state of mind. Deze is van Lancaster. Is het een parfum Lancaster? Dat weet ik niet. Ik zie al dat er heel veel parfumen in zitten. Een parfumswinkel. Eerst hebben we 15 ml eau de toilette van Giorgio Armani en dat is Armani Code voor men. Gaan we dat even ruiken. Kijken hoe mooi het flesje is. Heel klassiek en mannelijk. Ja. Het ruikt mannelijk en een heel mooi subtiele geur. En de volgende hebben we eau de toilette van Gilles en dat is Basic Instinct. Van Gilles klinkt als Nederlands. Als het Nederlands is, dan is het van Gilles. En ook deze ga ik even ruiken. Wel oranje verpakking. Hier ook oranje. En deze is 40 ml. Oké, wel groter. Citroen. Voor mij ruikt lekker. Volgende hebben we geen eau de toilette. Dat is een cleanser voor je gezicht. Dat is wel voor mannen. Dat is van Prada. Intense. Dit jaar heb ik uitgevonden wat de cleanser voor je gezicht is. En hoe je dat gebruikt moet. En ik ben heel blij van dit ritueel. En ik raad je aan om dit ook even te proberen. Ja, die ruikt heel mannelijk. Deze is made in Spain. Ik denk dat elk meisje weet hoe je dat gebruikt. Ik denk niet zoveel mannen gebruiken zulk product. Dus je moet dat wel aan je vriend of vader of wie dan ook dat uitleggen. Dat jij dat masseert op je gezicht. En dan uitspoelt met water. En de man kan kiezen. Is het 's avonds of 's ochtends? Dat kan 's avonds en 's ochtends. Maar ik denk dat voor hem zal het makkelijker zijn om te weten dat jij hoeft dat alleen 1 keer per dag doen. Ik zal blij zijn als mijn vriend dat 1 keer per week doet. Of 1 keer per maand. Of ooit. Wij hebben nog 2 producten. En ene laatste is een shower gel van Prada. Luna Rossa. Ik denk dat het wel een sample size is. Niet zeker. Oké, een heel mannelijk verpakking. Die is ook gemaakt in Spanje. Niet elke man houdt van mannelijke geuren. Soms vinden ze wel een lekkere geur beter dan een sterke mannelijke geur. Deze ruikt wel als mannelijke geur. Dus oké. Dit is voor mannen. Dat is begrijpelijk. Oké, gaan we naar de laatste product. En dat is eau de toilette ijs van Gilles. Wij hebben al 1 parfum gekregen van Gilles. Ik heb het gevoel dat allemaal producten hier zijn van sample size. En alleen producten van Gilles zijn full size products. Coole verpakking. Oké. Is het als een microfoon? Een beetje toch? Oh, en vandaag gaan we over parfum praten. Ik heb dat gekocht in parfumswinkel.nl, bla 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 bla. Voor €30. Oké. Gaan we eruit. Oh, ik denk dat mijn vriend dat niet lekker zal vinden omdat het heel mannelijk is. Weet je wat, dat is mannelijk maar wel verfrissend. En ik smak die ook nu. Oké, dit is eau de toilette, maar het heeft een hele zwakke geur. Ik ruik het bijna niet. Ik denk wel lekkere geur, maar heel zwak. Oké, dat was het.
2 parfumen van Gills, die vond ik niet heel lekker. 2 producten van Prada, dat is gezicht cleanser en een douchegel. En 1 klein parfumje van Armani. Ik denk dat het wel een sample size. En die vind ik cool. Zeker als ik kies van die 3, die vind ik de lekkerste. Ik denk eigenlijk voor 30 euro dat is een mooi cadeau. En ook voor een man kun je nooit een cadeau vinden. Dat is een zulk groot probleem. En ook bij die alle parfumen en producten krijg je een mooie tas. Die kun je zelf houden. Ik vind dat voor mezelf heel leuk. Toch? Ik wens je een mooie dag of nacht. Doei!